In het jaarverslag ziet u ook een video-interview met mij. En daar ben ik wat dieper ingegaan op de afgelopen 5 jaar. Daar ga ik nu niet verder op in, maar daar staan wel wat hoofdlijnen in waar wij de laatste 5 jaar naartoe zijn gegaan. Ik noem COVID, ik noem Caribisering, ik noem uitbreiding, versterking van bedrijfsvoering en nu vooral weer versterking van de interne processen en het primaire proces. En wat is het primaire proces? Dat is het werk wat wij dagelijks moeten doen. Rechtszaken behandelen, rechters die zaken behandelen, uitspraken schrijven, juridisch medewerkers die daarbij helpen en natuurlijk ook de administratie en de bedrijfsvoering. Ik zal u dat straks wat meer uitleggen. Dat is de interne ontwikkeling die we in Aruba hebben. Maar het jaarverslag gaat ook over de ketenpartners. En de ketenpartners, dan moet u denken aan de voogdijraad. En dan lopen we soms aan. De voogdijraad doet natuurlijk goed werk op het gebied van onderzoek naar familiezaken en kinderzaken. Maar die moeten ons ook adviseren. En als de voogdijraad een tijd lang geen psycholoog heeft, dan lopen wij aan tegen het feit dat de adviezen wat later komen. En daar moeten we goed overleg over hebben om dat zo goed mogelijk te laten lopen. Een positieve ontwikkeling in 2023 die ik graag wil noemen, is het initiatief van de Arubaanse overheid om Plan Di Mayor op te stellen. En wat is dat? Dat is een mogelijkheid voor scheidende ouders in verband met hun kinderen, ondanks de moeilijke situatie waar ze vaak in zitten, om hele goede afspraken voor de toekomst voor die kinderen te maken. En daar worden ze bij geholpen door mensen van Plan Di Mayor, daar wordt ook een beetje bij gemediate. En onze ervaringen zijn nu pas dik een jaar, en dat wordt nu geëvalueerd, maar we zijn daar zeer positief over dat die mogelijkheden er zijn. Dat is een verbetering en zo zie je dat met het ketenpartners samenwerken goed is. Want het Hof heeft daar ook zeker zijn bijdrage aan geleverd. Mevrouw Angela en ik bij de wetgeving, Sylvia Eeman, een collega van ons die nu nog steeds betrokken is bij het project. En zo werkt dat op die manier veel beter.